you know about scotch, the more you like Ballantine's. Wat is het recept om van een gewone pinda een Japanse pinda te maken? Klop een deegje met Japanse kruiden en haal daar de pinda's door. Laat ze drogen, maak een houtskoolvuurtje, rooster de pinda's, blussen met bronwater. En je hebt heerlijke, knapperig kokante Japanse pinda's. Nieuw, Japanse pinda's van Duivis. En een Japanse pinda van Duivis is altijd... Yoroshii! Deze heeft echt alles. Regelbare stoom, spray, stoomstoot. En zoals alle strijkijzers van Moulinex is die extra beveiligd tegen oververhitting. En die zilverstone zoolplaat is uniek. Blijft schoon en glijdt als vanzelf. Ik zou eigenlijk een vangrail om je strijkplank moeten zetten. Moulinex, daar heb je weer aan. Als je de dingen zo goed maakt en zo mooi als Bang en Olufsen, dan hoef je ze maar heel even te laten zien. Zo, eventjes uw beeldbuis schoonspuiten. Het gaat namelijk om dit apparaat, de Q Hobby. Een hoogdrukreiniger uit Scandinavië. Voor uw boot bijvoorbeeld. Uw motorfiets, uw muren, uw grasmaaier, uw tuinpad en uw auto natuurlijk. Dus als schoonmaken niet uw hobby is, pak dan de Q Hobby. Voor een goed gebit is tandenpoetsen alleen niet genoeg. De kleine hoekjes spuit u schoon met de Philips Mondouche. Die masseert ook het tandvlees door zijn pulserende straal. Hij is veilig aan te sluiten in de badkamer en nog klein en compact ook. Philips maakt uw gebit echt schoon. Mijn speciaalzaak serveert een Denkador 4-gangen menu met vleesbouillon. Elke avond volle bak. Delicieux. Ik schrijf het iedereen voor, want het is een echte gezonde balansvoeding met lecithine. Zelf gebruik ik het ook, nou mijn haar zit stukken beter. Kameraden! Kijk, wij aarsen Denkador en anders gaat de hele zaak plat. Ook in België! Denkador. Alle honden praten erover. Is dat duidelijk, ja? Zonder de juiste olie heeft uw auto geen leven. Shell heeft een nieuwe olie ontwikkeld die perfect voor zijn zware taak berekend is. Een motorolie die onder alle omstandigheden met uw auto meeleeft. Helix, de nieuwe motorolie van Shell.